Yeah, it's DJ Shalom, no? DJ Shalom. What is it? The DJ. The DJ? Inspiration. Huh? Inspiration. In spirit. DJ in spirit. If Jesus got you free, be free, move through our door of freedom. Nos fire, nos fire. Agahek lang. If Jesus got you free, be free, move through our door of freedom. På passet, nu de brakte, du får funke innom kostnad, bare en del til både mest, både sweet, så de frihet, wat die god niet heeft, die kasten. Stroom, bloed door je aders, goddelijk bloed dat stroomt door de allerhoogste vader. Koninklijk vind je niet op aarde, want het behoort tot de rang van de allerhoogste kader. We spinnen hoog, ook niet door, want de vinger mag niet uit.